Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de bewoners van Lagoen boos zijn over de bouwplannen. En dat gaat allemaal over de bouwplannen die de regering onlangs heeft gepresenteerd. Er komt een nieuw groot strandpaviljoen, zo heeft de regering bekendgemaakt. En daar zijn veel mensen het niet mee eens. Gisteren was er een demonstratie op het strand van Lagoen, want ze vinden het plan voor het nieuwe strandpaviljoen te groot. En het zou ook de zeeschildpadden verstoren die daar hun eieren komen leggen. Volgens de bewoners en ook andere mensen die bezorgd zijn, moet er gekeken worden naar een verbouwing die meer past bij het karakter van het kleine, doch zeer vriendelijke strand van Lagoen. Onrust houdt aan bij Flow. Dat is de opening vandaag van de Extra. En dat wordt gezegd door de voorzitter van de vakbond Sitcom, Fardy Felicia. Die betreurt de onrust, omdat er nu weer plannen bekend zijn gemaakt over het ontslag van verschillende mensen van Flow. Dat is niet goed voor de sfeer op de werkvloer. Er is veel onzekerheid en Sitcom wil zo snel mogelijk duidelijkheid van de directie van Flow. 14 Flow-medewerkers dreigen hun baan te verliezen. Dat is de uitleg die Flow gegeven heeft over de situatie. En dat komt van Bart Hofker. Hij is de algemeen directeur van het telecombedrijf. Hij heeft tegen Extra gezegd dat het bedrijf investeert in nieuwe systemen, digitalisering, kunstmatige intelligentie en training van personeel. De klantenservice moet worden verbeterd en de kostenstructuur moet worden verlaagd. Dat betekent dat als mensen bellen, ze een betere service krijgen. Maar dat betekent ook dat 14 mensen hun baan zullen verliezen. En dat heeft met mensen van de telefoondienst te maken. Maar ook op het hoofdkantoor voor Caribisch Nederland zullen mensen hun baan verliezen. Al is de directeur. De komende tijd worden de plannen verder bekendgemaakt. Vergadering over voorzitter PNP gaat niet door. Dat betrof vlak voor het weekend was er een vergadering belegd voor de nieuwe bestuur van de PNP. De partij heeft daarvoor volgens de statuten minstens 70 leden nodig en er waren er maar 60. Daarom kon het benoeming van het nieuwe bestuur, naar alle waarschijnlijkheid wordt dat Dudley Lucia, want hij is de enige kandidaat, de huidige voorzitter. Efrain Candelaria komt niet meer terug. Maar ook het hele bestuur dat vernieuwd moet worden, dat kan dus nog geen zitting hebben. Vandaag wordt er opnieuw een poging gedaan om te kijken of er voldoende mensen op de ledenvergadering afkomen. Dan is niet meer een aantal van 70 nodig, het wordt iets lager. Maar het is vooral interessant om te kijken of er voldoende leden naar de sede van de PNP komen. Colombiaanse vrouw stierf natuurlijke dood. Dat is een overlijdensgeval van vorige week, waar veel over te doen was, vooral op sociale media. En dit weekend heeft de politie en de minister van Justitie, Shalton Hato, duidelijkheid gegeven. Het gaat om een 62-jarige Colombiaanse vrouw, die was naar Nederland gegaan, maar daar werd ze niet toegelaten. Toen is ze terug naar Colombia gestuurd onder begeleiding, tussenstop op Curaçao. Daar voelde ze zich onwel en overleed heel snel daarna. Er waren op social media allemaal verhalen over dat de vrouw in een vliegtuig zou zijn overleden of in de gevangenis. Maar de politie heeft laten weten op de luchthaven zelf. Ze heeft een natuurlijke doodsoorzaak, tenminste dat blijkt uit de autopsie die op het lichaam is gepleegd. Ongeluk met scooter, een heel ongelukkig ongeluk met een scooter waarop 2 vrouwen zitting hebben. En dat gebeurde afgelopen weekend op de Camino Abraham Mendes Chumacero Boulevard. De vrouwen verloren om de een of andere reden de macht over het stuur van de scooter en knalden tegen die zoutpilaren al daaraan. Ze hoefden niet naar het ziekenhuis worden gebracht, maar er werd wel een advies gegeven om even een bezoekje te brengen aan de huisarts om te kijken of ze schade hebben opgelopen. En dan gaan we naar een gevaarlijke situatie op Dominguito. Op deze beelden van onze fotograaf ziet u dat er werkzaamheden worden verricht bij Dominguito, in de wijk Dominguito. En dat ziet er gevaarlijk uit voor de weggebruikers. We hebben tenminste bij de Extra veel klachten gehad van mensen die daar rijden, die niet weten hoe ze met deze verbouwingen om moeten gaan. De bedoeling is natuurlijk het verkeer veilig te maken, maar de wijze waarop het uitgevoerd wordt, zijn veel vragen over te stellen. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar wordt vandaag verder gesproken in het parlement over het zogenaamde ENJA-plan. En de minister van Financiën, Marinka Gums, heeft al laten weten dat ze goed voorbereid is op deze vergadering. Er zijn al vragen gesteld in de eerste ronde, nu komt de tweede ronde. Haar punt blijft dat Sint Maarten akkoord kan gaan met het plan dat door de Centrale Bank van Curaçao Sint Maarten al is goedgekeurd en door de regering en het parlement van Curaçao. Maar Sint Maarten wil wel wat aanpassingen en die aanpassingen zouden een bedrag opleveren van 37 miljoen minder dat Sint Maarten zou moeten betalen in de komende vele jaren om te zorgen dat ENJA, in ieder geval de gepensioneerden van ENJA, zeker kunnen zijn van hun pensioen. Het is spannend om te kijken wat eruit komt, omdat de Centrale Bank al eerder heeft aangegeven dat het noodzakelijk is dat ze zo snel mogelijk iets horen van het parlement van Sint Maarten. En de minister-president, de demissionair minister-president Luc Mercerina, zei laatst nog tijdens een bezoek aan Curaçao tegen minister-president Pisas dat hij ervan uitgaat dat het plan zal worden goedgekeurd. We hadden het al even over de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en we hadden een gesprek met de directeur Richard Doornbos. Met hem spraken we over internationale ontwikkelingen waar veel mensen naar kijken, zoals de spanningen binnen het Midden-Oosten. Er is sprake van een oorlogssituatie, een dreigende situatie. Burgers van Curaçao, mensen vanuit de hele wereld worden weggevlogen uit Beirut in Libanon. Er is sprake van gevechten tussen Iran en Israël. Wat heeft zo'n dreigende oorlog nou voor gevolgen voor ons? Dat was de vraag. Een jaar geleden is er opnieuw strijd ontstaan tussen Hamas in Gaza en Israël. Er zijn allerlei ontwikkelingen, maar betekent dit voor ons nu bijvoorbeeld ook een hogere olieprijs? Dat was een van de vragen die we aan Richard Doornbos stelden. En we beginnen met die vraag over de olieprijs. Het is echt nog een risico. Dus als je kijkt naar de olieprijsontwikkeling, dan zie je wel dat die beweegt en reageert op het conflict. Maar omdat de productiecapaciteit van Iran nog niet is geraakt, daar was wel sprake van en dan zie je dat die prijs beweegt. Maar omdat dat nog niet is gebeurd, de OPEC heeft ook nog geen productiebeperkingen ingesteld. En tegelijkertijd, dat is de aanbodkant van de oliemarkt. Maar aan de vraagkant zie je dat de economie van Amerika in het bijzonder aan het afkoelen is. Maar ook de wereldeconomie koelt iets af ten opzichte van die hele scherpe groei van direct na COVID. En dat betekent dat de vraag wat afneemt. En dat is een drukkend effect op de olie. Dus als je kijkt naar de gemiddelde olieprijs in 2023 lag die rond de $80. We verwachten dit jaar is ietsje naar boven bijgesteld in de laatste raming van het Internationaal Monetair Fonds. En dus ook in onze raming zie je dat de gemiddelde prijs dan rond 81 Amerikaanse dollar zou liggen. Nou ja, dat is een beperkt
effect. Ja. Nou, we hebben wel gekeken van wat zou het nou kunnen doen als de prijs sterk stijgt van olie. Bijvoorbeeld als je een schok zou zien van 10%. Ja. Nou, dat is niet een enorme stijging, maar gewoon een waarneembare stijging. Het zou kunnen voorkomen. Ja, dan zie je dat de prijzen dan met 0,3% in Curaçao zouden stijgen. Kijk, uiteindelijk is 20% van onze importen bestaat uit olieproducten. Ja. Dus we zijn nog sterke energie-importeur. Dat vertaalt zich door in een hogere prijsniveau. En hogere prijzen betekent ook minder bestedings voor consumenten. Ja. En dat betekent dan dat ook de economie ietsje zal afnemen in de loop van de jaren. Maar dat is dus één van de effecten. Ik denk uiteindelijk, omdat we zo afhankelijk zijn op dit moment van het toerisme voor de groei, zal het belangrijkste toch zijn van hoe ontwikkelt dat toerisme zich. Wordt dat beïnvloed door die onzekerheid? Gaan mensen vakanties uitstellen omdat ze denken van ik weet niet zeker hoe het zich ontwikkelt. Ja. Nou, dat zien we nu nog niet. Er wordt enthousiast nog steeds op vakantie Mensen gegaan. blijven komen. Ja. Mensen blijven komen naar Curaçao, Amerika. En zie je ook dat toerisme nog steeds heel erg in trek is. En dus hebben we ook recent een hele positieve outlook voor Curaçao naar buiten gebracht. Ja. En dat zien we dus ook niet dat het eigenlijk de oorlog in het Midden-Oosten en ook de voortdurende oorlog in de Oekraïne dat beeld verandert. Ik raad u aan om het hele interview, want het gaat verschillende kanten op, later vandaag op de website van Extra te bekijken. Interessant om te zien wat voor gevolgen grote internationale ontwikkelingen hebben bij ons op Curaçao. En dan gaan we naar Venezuela, of beter gezegd naar Spanje, want daar zit momenteel de Venezolaanse oppositieleider Edmundo González. Hij is daar naartoe gegaan omdat de situatie in Venezuela voor hem niet meer veilig was. Maar hij liet weten dat hij terug wil komen op 10 januari, uiterlijk 10 januari, om daar het presidentschap van Venezuela op zich te nemen. Hij zegt dat hij daadwerkelijk gekozen is als nieuwe president van Venezuela, ondanks het feit dat president Maduro dat ontkent. Volgens de oppositie heeft de oppositie de verkiezingen gewonnen en er zijn meerdere landen in de wereld die willen dat de macht wordt overgedragen aan Edmundo González. Hij liet in Spanje, waar hij asiel heeft gekregen, tijdens een bijeenkomst met zakenlieden weten dat hij uiterlijk 10 januari wil terugkeren naar zijn geboorteland om zijn ambt te aanvaarden als gekozen president. En we houden dat voor u in de gaten. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens.